De Boerenboerlof 2012. Ger en Liesbeth. Hartelijk welkom in. Ik ging net zeggen, bondjes houtje van de Zuid-Hollanders Woude Moeders. Dat deed helaas niet. Ger, wat je niet over wil hoor. Ger en de Togo, dat is onlosmatig met elkaar. Bondje geluid. Hartelijk welkom in. Oh, een boer zal ik niet hier wat er af laten horen. Dat denk ik ook wel voor. Ik denk dat ik zelf nog even door kan, dat wacht dan nog even. Allee, ja. Nee, maar goed, we willen het niet al te lang maken. We willen natuurlijk het principaal Aniek en Jip van harte feliciteren met een ongeluk, met een hartje dames en die wordt vanuit van de Kuikens. We willen ook de organisatie van de Kuikens even feliciteren weer. Dat we weer van elkaar. Een drukke receptie. Voor het principaal. En het ziet er eigenlijk voor doen. We zijn gekomen met ons boek, maar ja goed, die komende dinsdag hier, het eerste buurt in Holland verbonden. Ik ben het nu, dat dacht ik wel, want dat gaan we het eigenlijk nooit. Maar je moet er niet wel die had allemaal een beetje in toon. Gewoon de kant is goed, ik kom. Ja, maar ja, de zullen, dat zijn dat die weer. Ja, dat moesten we goed kijken. Tussen die vier deuren, dat hoog, je wil ons een stille kwal en zo, maar daar hebben we nog een appeltje met de chef. Maar dat kan nog wel. We zijn gekomen uiteraard, we geïnteresseerd wat ook met die man. En we willen leuk namens de Lieseboer en de commissie van dit jaar. Hier is gewoon een vaste rol in Prinsen. En dan zijn we ons kan nog in de machine door, ik kan nog wel niet zeggen. Dus ik denk, gewoon een vaste rol. Dankjewel Wim. Keer ook natuurlijk, een hartstikke zo lekker hier. Graag Liesbeth, mocht je even opkomen. Wat een goed steentjes. Oh, van natuurlijk goed de buurt, ja. De voorzitter van de jeugdwijk naar achteraan. Die dochter is namelijk een van de broerskindjes.